taakstraf en 2 maanden voorwaardelijk voor dodelijk speedbootongeluk. Het Openbaar Ministerie vindt dat de bestuurder van de speedboot schuldig is aan het ongeluk waarbij de 15-jarige Mirte om het leven kwam. En verder vandaag. Werkgevers blij met aangepaste maatregelen. En succes op Wimbledon smaakt naar meer. Goedenavond. Tegen een 35-jarige man uit Koudekerk is een taakstraf van 240 uur geëist en een voorwaardelijke gevangenisstraf van 2 maanden. De man veroorzaakte 2 jaar geleden met zijn speedboot een aanvaring met een rubberboot voor de kust van Zoutelande. En daarbij kwam de 15-jarige Mirte uit Limburg om het leven. En in Zoutelande staat verslaggever Mercy Kamermans. Mercy, hoe is het Openbaar Ministerie tot deze strafeis gekomen? Ja, de bestuurder van de speedboot die wordt verdacht van dood door schuld, onvoorzichtig varen en varen onder invloed. En van al die zaken zegt het OM, ja, wij vinden dat echt wel bewezen dat dat gebeurd is. Het is zo dat getuigen bijvoorbeeld hebben verklaard dat de man veel gas gaf en er met hoge snelheid vandoor ging. En ook uit een blaastest is gebleken dat de man net iets te veel gedronken had. Ja, dan heb je natuurlijk die werkstraf van 240 uur. En dat vinden heel veel mensen dan weinig, want er is bovendien wel iemand overleden. Maar het is zo bij ongelukken, vaak is er sprake van schuld, maar natuurlijk niet van kwade opzet of een bewuste daad. En daardoor vallen die straffen vaak laag uit en dat is soms moeilijk uit te leggen aan mensen. Maar ja, dat is dus wel hoe het is. En hoe reageerde de verdachte? Wat zei zijn advocaat? Ja, de verdachte die heeft echt spijt betuigd. Die vindt het heel erg dat hij dit de nabestaanden heeft aangedaan. Hij heeft er zelf ook heel veel last van en hij zegt ook, ja, ik heb dit natuurlijk ook nooit gewild. Zijn advocaat en hij zeggen wel tegelijkertijd van ja, wij vinden niet dat er sprake is van onvoorzichtig varen of te snel varen. Dus ja, de advocaat die wilde ook dan vrijspraak voor haar cliënt. Het is een bloedhete dag, die 23 juli 2019. Veel mensen zoeken de koelte van de zee op. Een van hen is de 15-jarige Mirte. De Limburgse dobbert samen met een van haar stiefbroers op een rubberbootje in de zee voor Zoutelande. Dan klinkt er een hoop lawaai van een speedboot die gas geeft. De bestuurder ziet Mirte en haar stiefbroer over het hoofd en komt in aanvaring met de rubberboot. De stiefbroer weet nog net op tijd weg te springen, maar Mirte niet. Omstanders schieten te hulp en beginnen met reanimeren, wat later wordt overgenomen door ambulancepersoneel. Maar het mag allemaal niet meer baten. Mirte overlijdt aan haar verwondingen. Ja, Mercy, heeft de familie van Mirte nog iets gezegd vandaag tijdens de rechtszaak? Ja, de moeder van Mirte heeft een slachtofferverklaring voorgelezen. Dat was natuurlijk heel emotioneel. Ze zette ook een foto van haar dochter prominent neer in de zaal. In die verklaring vertelde ze eigenlijk dat het helemaal niet goed gaat. Dat het haar natuurlijk heel erg heeft geraakt. En ze sprak ook echt harde woorden tegen de verdachte. Hoe hij het in zijn hoofd had gehaald om met een slok op zo hard te varen. Hier aan de kust bij Zoutelande. Ook de vader had een slachtofferverklaring gemaakt. Die liet dat voorlezen door zijn advocaat. En daar ging het meer over al de pijnlijke momenten die hij nu tegenkomt. Bijvoorbeeld hij ziet een lesauto aankomen rijden en hij denkt dat zal mijn dochter nooit doen. Of hij hoort van een collega dat diegene opa wordt en hij denkt dat zal mij nooit overkomen. Nou, over 2 weken doet de rechtbank van Amsterdam uitspraak in deze verdrietige zaak. Mercy Kamermans, dankjewel. De nieuwe maatregelen om overlast op de Haringvlietbrug te voorkomen zijn een stap in de goede richting. Dat zeggen Zeeuwse ondernemers en de gemeente Schouwen-Duiveland in reactie op de aangepaste beperkingen voor de werkzaamheden aan de brug. Gisteren werd bekend dat tot 2023 niet 1, maar 2 rijbanen in beide richtingen open blijven. Gelukkig maar, aldus de ondernemers. Natuurlijk wil je het liefst dat de reparatie snel wordt uitgevoerd en dat de overlast nog minder wordt. Maar we zijn nu in ieder geval al blij dat er in plaats van 2 keer 1 rijstrook, dat er 2 keer 2 rijstroken open blijven. Toch is de Ruijsen nog steeds niet te spreken over de plannen van Rijkswaterstaat. De ondernemersvoorman snapt niet dat de snelheidsbeperkingen bijna 2,5 jaar moeten duren. Die rapportages over die problemen die er zijn, die zijn al een aantal jaren bekend. We vinden het jammer dat dat nu pas naar buiten komt en dat er nu pas maatregelen getroffen worden om die reparatie te gaan doen. En dat het nu nog 2 jaar moet duren. Dat is voor ons nog steeds onbegrijpelijk, want het is pas december 2023 dat het probleem is opgelost. De beperkingen op de Haringvlietbrug gaan nu maandag 23 augustus in.
Schimmel aan het plafond, overal stof, een rioolgeur, vieze toiletten. Het is maar een klein deel van een lange klachtenlijst over vakantiepark Marina Beach in Hoek. Meerdere vakantiegangers die daar zitten zeggen dat ze nog nooit zo'n bende hebben gezien. We kwamen binnen en er hing een behoorlijke rioollucht. En uiteindelijk kwamen we erachter dat er een open verbinding was met het riool. Dus dat stank uit het riool zo het huisje inkwam. En plafonds zaten vol met schimmel, heel veel stof, roest op de radiators, ramen die vies waren. Eigenaar van Marina Beach is Oostappen Vakantieparken. Oostappen laat weten de klachten over Marina Beach serieus te nemen. Ze zegt dat ze contact gaat zoeken met de klagers om te kijken wat er aan de problemen kan worden gedaan. Het nieuwe gezondheidscentrum in Middelburg, het Walgers Zorgknooppunt, is slecht begaanbaar voor minder validen. In het gebouw zitten onder meer een hap, een fysiotherapeut en een apotheek. Mensen in een rolstoel of een scootmobiel ervaren grote obstakels bij een bezoek aan het gebouw. Wanneer je voor de deur staat, klapt de deur open en je moet heel handig zijn of erop verdacht zijn dat je gauw met je scootmobiel of met je rolstoel, elektrische rolstoel, naar achteren gaat, zodat je de deur niet tegen je aankrijgt. En vervolgens ben je bij het afhaalautomaat en dan sta je met je voorkant bij afhaalautomaat 1. Je haalt je medicijnen en dan sta je eigenlijk krap een meter van die trap. Ben je even afgeleid, dan rijd je in één klap van die trap af en je maakt een doodsmak. De beheerder van het gebouw laat weten op de hoogte te zijn van de situatie. Hij zegt dat er al iets aan gedaan is en dat er ook nog wat aan gedaan gaat worden. De Olympische Spelen zijn bijna afgelopen, maar sportliefhebbers hoeven niet te treuren, want er staat nog veel op het programma de komende weken. Zo is tennister Leslie Patinama Kerkhoven volop in training voor de US Open die eind deze maand begint. De Zierikzeese bereikte onlangs op Wimbledon voor het eerst de tweede ronde van een Grand Slam en dat smaakt naar meer. Het is voor mij natuurlijk wel het hoogtepunt van mijn carrière tot nu toe, om een tweede ronde te halen in het hoofdtoernooi. Daarna heb ik gewoon eventjes een break gehad, een paar dagjes geen tennis en daarna moet je er gewoon weer staan. Maar je gaat wel gewoon met heel veel zelfvertrouwen weer de trainingsbaan op. En ik probeer gewoon weer echt hetzelfde te spelen hoe ik op Wimbledon speelde. Op Wimbledon versloeg Patinama Kerkhoven tweevoudig Grand Slam winnares Svetlana Kuznetsova. Op de wereldranglijst moet ze nog een paar plaatsen stijgen om haar hoogste ranking ooit, 149ste, te overtreffen. Kerkhoven, inmiddels 29, is met de jaren beter gaan tennissen, vindt ze zelf. Ik ken gewoon nu mijn spel gewoon beter, hoe ik moet spelen en hoe ik wil spelen. Naarmate je gewoon wat ouder wordt, dan ga je gewoon je lichaam voelen, maar ook gewoon echt wel je spel herkennen en op welke ondergrond je moet presteren. En dat is denk ik wat bij mij nu, wat ik voel en wat ik probeer te doen. Deze maand speelt Kerkhoven toernooien in Amerika met maar één doel: kwalificatie voor de US Open. Dat moet de Zierikzeese doen zonder travelcoach Peter Lucassen. Hij vertrekt namelijk bij de Tennisbond. Ja, voor nu reist mijn man met me mee. Die kent mij in ieder geval ook als de beste en ook qua spel. Ook Wimbledon was hij mee. Dus, en zo hebben we wel contact hier en daar met coaches die ik goed ken. En ik ben nog wel op zoek, ja. Als het aan Kerkhoven ligt, reist ze nog wel eventjes de wereld rond met haar racket. Want de speelster uit Zierikzee zit na 10 jaar toptennis nog vol met ambitie. Ik vind het eigenlijk het leukste om toernooien te spelen en eigenlijk om die grote toernooien te spelen. Daar doe je het gewoon voor. En ik wil gewoon heel erg de top 100 halen. Daar ga ik alles aan doen. En dat reizen, dat komt erbij. Het is moeilijker met corona, met alle regels. Maar dat is nog steeds wat ik leuk vind, ja. Na de regen van afgelopen nacht klaarde het op sommige plekken nog een beetje op. Maar door een krachtige wind werd het niet warmer dan zo'n 20 graden. Morgen begint droog, maar voor de middag worden buien afgegeven. Zelfs met mogelijk onweer en ook windstoten. En ook zondag zal een wisselvallige dag worden. En tot zover deze Zeeland Nu. Morgen om 6 uur dan ben ik weer bij u terug met het nieuws in Zeeland. En dan kunt u ook nog kijken naar ons weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws. Heel graag tot morgen en alvast een fijn weekend.